fantastische dag. En dat is al het derde jaar een fantastische dag. Ik sla het nooit over. De dag van vandaag is dat we met z'n allen bij elkaar kunnen zijn. Dus niet alleen Antillianen, Turken, Marokkanen, Nederlanders, Belgen en Dominicaanse mensen. Dat we samen hier kunnen zijn vandaag. Het is een multiculturele dag vandaag. Kijkers, zoals u ziet zijn wij hier in Terneuzen en u hoort het van een ander. Het is hier een multiculti. Iedereen mengt bij elkaar, iedereen is vriend van elkaar. En wij van ons TV was er weer bij om u thuis, die niet aanwezig was, weer te laten zien wat wij Antillianen samen met elkaar en anderen kunnen laten zien. Vanuit Terneuzen, Giovanni Jonas voor NOS TV. Kijkers NOS TV, vanuit Terneuzen vandaag. Een zonnige dag. Naast mij Dio van Utrecht. Dio, vertel mij, hoe is de dag gegaan? Nou, in zoverre kan ik alleen maar zeggen, het was een topper tot zover. Ik weet niet, je hebt een stuk meegenoten nog de late middag, namiddag. De laatste band, de reggae-band, gaat net na deze entertaining van de DJ gaat Hardwash beginnen. Ja. En daarvoor hebben we van alles en nog wat hebben de revue zien passeren. De Japanse Taiko Phoenix, Japanse percussie met een Belgische groep die dat gebracht hebben. Geweldig, de publiek die staat er nog, zijn er wild enthousiast van. Zelfs hebben ze commitments gekregen van mensen die bij Terneuzen bij hun nog de groep willen gaan op les gaan voor workshops. Dus dat heeft goed aangeslagen. We hebben hier nog onze opkomende talent, heeft hier net het podium gehad. En een jonge dame van 11 jaar met gezelschap van 3 andere meisjes. Ja, van 12, 13 en 14 jaar, zij zelf 11. Ja. En ze hebben daar een prachtshowtje weggegeven. Ook die hebben al commitments gehad om buiten de stad hun te kunnen optreden bij andere groepen. Dus met andere woorden was dit ook een popstar voor ons om onze talenten mee te nemen? Ja, zeer zeker. Wat onze mensen betreft zijn ze goed aan hun trekken gekomen. Maar wij hebben gepretendeerd een multiculturele programma te maken. Ja, Festival de las Culturas. En het blijkt inderdaad zo ook in die hoedanigheid heel goed te voldoen hier in Terneuzen. Want alle groepen, de dames die net hebben opgetreden, kindertjes waar we het over hebben. Daar zit ook een Angolees meisje bij, die bij de dansgroepje bij Suzu, Sling. En daarnaast is nu de reggae-groep die dadelijk gaat beginnen. Ik heb alle nationaliteiten gehoord vanuit Afrika, Cuba, Angola weer, andere Afrikaanse landen, Chile. Ja, dus het is echt een internationale gezelschap die dadelijk de reggaeavond gaat verzorgen. En Elsa Juliet moeten we niet vergeten en ook niet tekort doen door hem niet te noemen. Want die heeft er net ook een paar uurtjes het publiek hier weer
de hoofd een beetje op hol doen slaan. Het is echt een multiculti-stad vandaag hier. Kijk, wij pretenderen een multiculturele activiteit te organiseren. En de mensen die zijn daar hier warm voor in onze regio. En die zijn er ook massaal op uitgekomen. Dat kan je dus heel goed merken. Zowel de kraampjes, die zijn, ondanks dat veel dus Antilliaans-Surinaams getinte kraampjes bezocht zijn, maar bezet zijn. Maar ook dat is bekend bij de mensen die komen. Dat is meestal de mensen die het eerst inschrijven. Dat zijn onze mensen die dan de hapjes willen verzorgen. Maar alle nationaliteiten die komen hier in de regio, ook voor deze keuken. En ook dus de kraampjes hebben hier dus geen klagen over. Nog een laatste vraag, Dio. Voor hoeveelste keer is dit georganiseerd? Nou, dit jaar is onze 6e jaar dat we de multiculturele Festival de las Culturas organiseert. Daarbij hebben we daaraan vooraf, dat was ook een multiculturele activiteit die we jaarlijks deden. Dat ging vanuit de gemeente zelf. Dat was dan de stichting Kleurrijk die dan in het leven werd geroepen door de gemeente. En daar zaten dus eigenlijk ook betrokken mensen van de gemeente erbij. En met een gezelschap doen we dit dus al, ik dacht al zo'n 15 jaar dat het al plaatsvond onder de naam Kleurrijk. En 6 jaar zijn ze ermee gestopt. En dan hebben wij het als staat overgenomen. En vanaf toen is dit onze 6e jaar dat wij het onder eigen beheer organiseren. Dus met andere woorden, dit kunnen we volgend jaar ook weer verwachten? Ja, dat is voor ons een jaarlijks terugkomend evenement. 24 of de voorlaatste weekend van juli, de weekend voor de Grand Marcha in Rotterdam. Zitten wij zaterdags op de markt in Terneuzen. Oké, nou Dio, ik hou je niet meer tegen. Ga genieten van de reggae-groep die nu begint. En gaan we nog een paar mensen vragen wat ze van de dag hebben gevonden. En ook nog niet te vergeten onze dag 10-10-10 die er nou aankomt. 10-10-10, we zijn erover aan het hebben hier om te kijken of we met 10-10-10 misschien ook in het klein hier wat kunnen doen. Maar dan moeten we nog zien of we daar medewerking van de gemeente voor krijgen. Omdat we maar per project in aanmerking komen voor een budget. En die is dus dit jaar ook niet toereikend. Maar we hebben toch goede hoop dat we dan in ieder geval staat vast. Volgend jaar draaien we in ieder geval deze activiteit en we gaan kijken wat we kunnen doen en beweging brengen om misschien met 10-10-10 toch nog wat te organiseren. Oké. Wij van ons TV wensen jou heel veel succes met je team en ga zo door, laat ik zeggen. Ik ben ook heel erkentelijk weer dat ik jullie weer van NOS TV, jij dus weet ik precies, want je bent een stadsgenoot van familie van me, ja, in Nooddorp. Ja. Dus ik ben blij weer hier in Terneuzen dus aanwezig te zien. Ja. En hopelijk tot eerstvolgende gelegenheid weer. Nou zeker, wij van ons TV zullen er zijn. Zeker overal waar Antillianen leuke dingen doen, gaan wij heen om degenen die niet aanwezig kunnen zijn te laten zien wat wij kunnen. Dat is zeker mogelijk en daar zijn wij heel erkentelijk voor. Maar dat weet je, want we zien elkaar ook op andere gelegenheden. Ja. Want ook wij, Huub en ik, mag ik niet vergeten te noemen. Ja, Huub en ik, die komen participeren. We zijn ook heel blij dat we ook vandaag mensen, de Solaan was hier met een voltallige gezelschap. Nos Barranca, Lina Domacacé, dus van Solaan. Ludwina van der Meijden, ik heb uit Middelburg dus Alex Somplantia, ik heb Harry Been, Junior Anzola. Ja. Ja, dus ik heb hier veel bekenden van andere regio's gezien. Germien Heuvel is ook speciaal als vertegenwoordiger van AUCAN hier een paar uurtjes geweest. En ze heeft beloofd zelfs deze avond nog terug te komen. Kijk. Ze is even op onze regionale, onze landelijke bekende Mosselrestaurant gaan bezoeken in Filipijnen. En was beloofd om nog straks weer terug te komen. Nou, misschien kunnen we haar nog even een interviewtje doen. Ja, hopelijk komt ze nog terug, want dat heeft ze gezegd van afhankelijk van het schema verder in elkaar past, komt ze er speciaal voor terug. Oké. Nou, Dio, succes en we spreken elkaar weer. Dankjewel. Nou ben ik toe aan een pilsje, want nu kan ik, want ik heb er ook dorst in. Ja, zeker weten. Op de duur komt de jus je oren uit. Ja. Kijk, zoals je ziet, wij van ons TV zijn weer aanwezig geweest. En ja, zoals Dio zegt, hij gaat nu aan een pilsje. Ik ga ook nu aan een pilsje, samen met hem, om deze avond af te sluiten. En nou, wij wensen jou straks veel kijkplezier. En volgende keer zijn we weer van de partij voor je,
om te laten zien dat wij Antillianen leuke dingen kunnen organiseren. Voor jou, door ons, voor iedereen.